In dit filmpje ga ik je laten zien hoe je je naam kunt uitbeelden door van elke letter van je naam een foto te maken. Uiteindelijk ga je die letters uitknippen uit de foto's en maak je zo een kleurrijke collage van je naam. De eerste twee letters van mijn naam, die staan er al. We gaan nu op zoek naar de volgende letter, de E. Daar heb ik al een foto van gemaakt en die zie je hier. Ik druk vervolgens op wijzig. Dan druk ik op het vierkantje met de twee pijltjes. En ik sleep het vak zo dat alleen die letter nog te zien is. Vervolgens druk ik op gereed en heb ik de letter uitgeknipt. Ik ga nu terug naar mijn presentatie in Keynote om de letter in te voegen. Ik druk op het icoontje waar je een fotootje ziet. Vervolgens druk ik op foto of video. Ik kom nu in mijn eigen fotogalerij terecht en ik tik op de E. Deze wordt ingevoegd. Ik kan hem een beetje aanpassen qua formaat. En zo zal ik dat ook moeten doen met alle andere letters van mijn naam. Dit lukt jou vast ook. Succes met deze opdracht!